Zo achter ons paspoort, ons rijbewijs, ons vliegticket, de gazet afzijn, de gebeurde sleutel geven, de frigo en de vriezer leen, het water en de huis afsluiten, kijk neutraal op de rekeningen staat, de prijzen neutraal, de bloemwater geven. Geen voldoende papier, een verzekering afsluiten, een paar boeken, een dictionaire en een reisgids aan, adressen verzamelen voor kaartjes te schrijven, een portefeuille en visakaarten niet vergeten en de luiders van de Kodak, laptop, tablet en onze gsm. Onze heunkaart, onze hartstikke en onze heunsteek, batterijen en kabels voor alles te verbinden, een kist en suifers, een Zwitsers zakmes, veiligheidspaan, tandstoors, de tandbusselen, shampoo en zonnecrème, aftersun, oordom en onze reservebril. Is het nog varen? Slaap maar een beetje. Is het nog varen? Doe maar aan de ogen toe. Een zwembroek, een doekbril en een strandsletsen. Een paar onderbroek, een paar t-shirts, een short, sandalen, een pyjama. Een hoofdkussen en een slapzak, een tent en een rondzeil, een tas, een taloor, een mes en een verzette. Een frigobox. Scarezeep. Een kam, Nivea en oorstokjes. Een handdoek en een washandje. Een haarskarke, douchegel. Daffelhangs, Imodium, Rennis en aspirin. Een scar en platter, snelverband, ontsmettingen. Het lukt tegen muikbeen. Een stok voor op de bit. Oesiropen, tabletten tegen zeer in de keel, een neusspray, een druk tegen oorentsteken, een druk tegen reisziekte, een druk voor de kankaan, antibiotica, antimalaria, anti-ebola, soorten zoven tegen de kustbluizen, zoven tegen de pesten. Een parachute, een machette, een luchtpistool, een goede gezondheid, een lange broek, een paar goede schoenen, dijkkosten, een wintervest, een thermisch ondergoed, aanschoenen, een muts en een sjarpe, rennenkleers, een kookvier, een waterzuiveringsstation, een nieuwe kalender. Een noodnummer. Oud voor wasdom. Een testament. Is het nog varen? Slaap maar een beetje. Is het nog varen? Doe maar aan de ogen toe.